Yo kijkers van Tom, zullen jullie weer kijken naar deze gloednieuwe video en we zijn gewoon lekker begonnen met de actie. Want we zitten namelijk in Rocket League. Rocket League is een spelletje wat ik best wel vaak speel. En voor de mensen die mijn streams kijken op Twitch, die weten dat. En vandaag gaan we gewoon even lekker Rocket League spelen. Want het is best wel vaak aangevraagd ook in de streams. Of dat ik er een video over wou maken. Dus hier ben ik nu met de video. Ja, hey. Hallo, welkom. En waar ik het vandaag met jullie even wou over hebben, want ik speel nu even alleen. Maar in de toekomst kan ik dit natuurlijk ook met andere mensen die Rocket League spelen gaan opnemen. Maar waar ik het met jullie vandaag even wou over hebben, is ook een redelijk belangrijke update. Namelijk mijn schema. Want ik heb een soort van schema opgesteld, dat was close, voor mijn YouTube en mijn Twitch. Voor als je het schema al wil bekijken, kan je even naar mijn Twitch gaan. Eerste link in de beschrijving. Moet je even naar beneden scrollen. En daar heb ik een soort van, ja, ik weet niet hoe je het juist moet noemen, maar een soort van label met schedule. Oftewel schema, dat is in het Engels. Dat is gewoon zodat het duidelijk is voor ook Engelse kijkers. Niet dat ik echt Engelse kijkers heb, maar naar de toekomst toe. Ik heb het verneukt. Oké, hij maakt hem nog af. Maar naar de toekomst toe misschien, je weet nooit. Maar in ieder geval, daar heb ik een schema staan. En dus daar kan je alvast het schema checken. Maar ik ga het even in deze video ook met jullie daarover hebben. Want het is nog niet zeker of ik dat schema uiteindelijk ga houden. Maar dat is in ieder geval het schema waar ik mee ga starten. En ik dacht dat hij hem ging pakken. En het schema is dus als volgt. Maandag begin ik met een video op YouTube. Deze maandag is het niet gelukt. Omdat ik toen nog niet echt... Ik had wel het idee van het schema, maar toen had ik nog geen schema uitgewerkt. Dinsdag begin ik met een stream. Of ja, begin ik dan. Dinsdag ga ik waarschijnlijk streamen op Twitch. Eerste link in de beschrijving. Als je de streams wilt checken, doe ik ook gewoon Rocket League, GTA, Counter-Strike. Misschien in de toekomst nog andere games. Maar in ieder geval, dinsdag dus een stream begint waarschijnlijk rond al 7:30. Ik weet niet, de tijd weet ik nog niet precies. Maar ik heb het gewoon ingesteld op 7:30 ongeveer. Het kan ook 8 uur zijn, maar dat laat ik het altijd weten via Twitter. Twitter staat ook ergens in de beschrijving. En dan, ik ben wel aangekomen bij woensdag. En woensdag heb ik weer een stream, net hetzelfde om 7:30. En ja, waarom woensdag een stream, dan heb ik gewoon een halve dag. En dan heb ik zeg maar in de namiddag bijvoorbeeld tijd om een video te uploaden, of ja, te uploaden, te maken. En dan heb ik gewoon in de avond gewoon nog tijd om een video te streamen. Wat? Een video te streamen? Om te streamen. Nog steeds als ik iets dan anders ingepland heb. Dan kan het natuurlijk ook zijn dat ik niet stream. Maar dan laat ik het ook weten via Twitter. En dan zijn we aangekomen op donderdag. En donderdag is een video. En ja, het is nog niet zeker of ik op die dagen altijd een video kan doen. Want streamen is makkelijk. Hoef je gewoon even snel je programma, je OBS aan te zetten. En je game te gaan spelen. Dat is geen editingwerk, niet echt heel veel voorbereiding. Maar een video is dat wel, dus geen idee of ik zoveel video's in de week kan doen. Maar ik ga toch proberen mijn best te doen. En jullie kunnen nog altijd trouwens games achterlaten. Wat ik ook nog kan doen in de chat. In de chat, ik ben zo gewoon van het streamen nu. In de reacties natuurlijk. En dan misschien doe ik die game binnenkort ook wel op mijn kanaal. Want ik heb echt nog een soort van suggesties nodig. Of iets wat jullie in ieder geval leuk vinden. En dan zijn we aangekomen bij vrijdag. En vrijdag is weer een streamdagje. Dat wordt waarschijnlijk soort die stream is later. Die ik heb ingesteld op 8 uur. Kan zijn dat die iets later begint. En gaat ook natuurlijk iets later door. Want dan is het gewoon lekker weekend. Af en toe misschien een late night streampje. Kan altijd natuurlijk. Dus ja, dan vrijdag hebben jullie weer een stream van mij te goed. En dan in het weekend heb ik zeg maar mijn schema op een soort van random staan. Want dan kan het zijn dat er een video komt. Dan kan het zijn dat er 2 video's komen. Dus video's hebben niet echt een bepaalde tijd. Dan komen binnenkort misschien nog. En streams zijn ook gewoon random. Misschien doe ik bijvoorbeeld zaterdag namiddag een stream en zondagavond. Of misschien doe ik geen stream. Het is allemaal random. Kan je altijd checken op Twitter. Daar weet ik iets van tevoren wanneer ik ga streamen. En ja, dus dan is dat even mijn planning. Dan heb ik in ieder geval toch 2 video's ingepland voor de week. Plus dan in het weekend nog wanneer random video's kunnen komen. En dat was een lekker goaltje. Mooie pass ook trouwens. Oh, ik bedoel, great pass. Ik wil niet egoïstisch zijn en een nice shot zetten. Maar in ieder geval heb ik 2 video's ingepland. Op maandag natuurlijk. En op donderdag plus in het weekend. En streams zijn dan op dinsdag, woensdag en vrijdag. En random in het weekend. Dus dan heb ik zeg maar een hele week gevuld. En ik hoop dat ik het schema
kan aanhouden. Misschien nog kleine aanpassingen, maar dat zie je dan ook in de soort van ja, beschrijving. Geen idee hoe ik het juist moet noemen. Op mijn Twitch-kanaal. Daar pas ik het zeg maar altijd aan. En dan kunnen jullie gewoon proberen elke week een soort van compilatie te maken van mijn livestreams. Net zoals ik er eentje had gedaan. Die zal waarschijnlijk aan het einde van de video klikbaar worden. Dan komt het gewoon in beeld, zo'n auto shit ding. Ik moet nog even wennen om alles goed in te plannen. Maar ik ga ook proberen een soort van afspeellijsten te doen. Want ik kwam er laatst achter. Ja, in ieder geval, ik wist het al langer. Dat ik eigenlijk zeg maar weinig afspeellijst heb. Of al mijn video's staan. Of bijna geen enkel video staat in een afspeellijst. Dus dat ga ik ook proberen te fixen. Stel, deze video staat nu online en je ziet dit. En ik heb nog geen afspeellijst gemaakt van al de video's. Laat het dan even weten in de reacties. Dan help je mij weer herinneren. We hebben dit lekker gewonnen. Ze hebben opgegeven. Maar ja, we gaan natuurlijk nog lekker een potje doen. Hij gaat lekker voor de bal. Dat is mooi. Oké, nu. Ja, hij komt een soort van voor, denk ik. Nou, niet echt. Lukt het hem. Ik beuk hem even weg. Hij raakt hem net aan, waardoor ik hem toch miste. Oké, Potato heeft de bal. Dat is mooi. Kan ik even een volledige boost halen. Sommige mensen vragen zich ook af, waarom ga je altijd voor de boost? In plaats van gewoon voor de bal te gaan. En dat is omdat ik zonder boost best wel waardeloos ben. Want dan kan ik niet echt vliegen en dan kan ik niet snel ergens heen. Dus zoals nu, de bal ligt ergens daar, maar ik ga toch gewoon puur voor die boost. Ik vind het gewoon belangrijk. Het is gewoon een soort van tik. Maar ik weet niet. Het doet nu wel meer. En ik denk dat het ook wel nodig is. En dit. Dat ging fout. dit was jammer. Maar even kijken. Wat ging er fout? Wij waren beide net niet op tijd bij de bal. En hier ging hij er heel traag. Maar wel mooi in. Dat is jammer. Maar we gaan het even proberen goed te maken. We geven hun even hoop. Zodat het extra erg wordt voor hun. Om ze dadelijk even af te maken te worden. En dat begint nu al. Hij maakte een lekkere goal. Nou, het is meer een lucky goal eigenlijk. Ja, lucky. Hij raakte gewoon de bal en hij vloog gewoon naar doel. Niet heel bijzonder. Maar dat brengt ons wel op een 1-1 gelijk spel. Dat is mooi, want we zijn al een minuut verder. Deze teams gaan iets meer gelijk op dan denk ik in de vorige. Hij mist de bal. Dat is jammer. Oké, hij geeft hem een soort van voor. Maar nu is hij hier. Oké, dat teammate verneukt het een beetje door de bal helemaal schuin te doen. Maar het juikt me. En Potato heeft de bal. Net op tijd. Potato heeft die mooi gesaved. Hij gaat weer voor een schot. Mist de bal. Ik rij even achteruit. Oké, ik rij nog iets achteruit. En nou, hij heeft de bal eerder. Nou, dit wordt een soort van voorzet. Maar dat houden we tegen. Of toch niet. Hij vliegt iets te ver. Zijn teammate dacht nog een schot te kunnen lossen. Maar hij vloog gewoon naast. Ik heb niet echt boost. Maar we gaan de bal vooruit doen. Ik ga even boost halen. Kijk, dan doe ik het weer. En hij beukt de bal weer weg. Maar Potato gaat er weer voor. Geeft hem voor. En komt hij voor het doel echt terecht. Heel close. Hij was heel close. Hij was volgens mij tegen de lat bovenaan. Ja, echt een lat is het niet, maar meer de muur. Oké, die blokken we even af. Nu wou hij hem weer aanraken, maar mist hij. Ik heb geen boost. Maar ik ga alsnog een voorzet proberen te geven. Dat lukt aardig, maar mijn teammate is er net niet op tijd bij. En ook andere team had het afgeblokt. En nu gaat hij weer naar ons doel doen. En ik mis de bal net. En hij scoorde ook gewoon net. Dit is jammer. Maar wel een mooi schot trouwens. Hij juikte me een soort van door de bal hier nog net aan te tikken. Dat had ik eerlijk gezegd niet echt verwacht. Nou, echt zijn fout was het niet natuurlijk. Want ik had eigenlijk de bal moeten hebben, maar ja, ik dacht dat hij net iets anders ging doen. Je wou ook eigenlijk naar de boost rijden, maar de boost blijkt al weg te zijn. Oké, dit hebben we net op tijd een soort van geluk mee gehad. Hier raakte hij de bal net. Waardoor het schot toch afgeblokt wordt. Hier blok ik dan het schot weer af. Wilt hij weer natuurlijk voor proberen te geven. Oké, we vliegen allebei op de bal af, wat best wel slecht is. Want nu staat er niemand in de goal. Oké, hier gaat de bal naar hun doel. Heel ongelukkig voor hen. Oh, hij beukt mij en de andere teammate heeft de bal. Dat hebben ze nog goed kunnen oplossen en ik mis de boost. Oké, dat ging fout. Oké, mijn teammate geeft hem voor.
Maar ik ben hier op tijd erbij. Hij raakte hem nog net, maar de bal was te ver weg. Dus dat is eigenlijk mijn fout, omdat ik niet mee was gegaan naar het doel toe. Oké, hier komt weer een soort van voorzet. Kon hij hem net nog op tijd save, want ik had hem niet gehad. Oké, weer een soort van voorzet. Oké, hier help ik hem even. Hier doe ik een schot. Is net iets te hard. Heel nip te hard. Dat is jammer. Gaat hij een soort van schot doen? Nou, lukt niet echt. Oké, zijn schot is naast, maar is wel een soort van voorzet voor de andere. Heb vertrouwen in Potato dat hij een soort van afblokt en ik had eerder moeten springen. We gaan deze game alsnog verliezen, maar ja, ik weet niet. We kunnen hier niet echt veel meer aan doen. We kunnen hier niet echt heel veel meer aan doen. Mij maakt het niet zo heel veel uit. Ik ben niet heel competitief ingesteld met Rocket League. Met CSGO iets meer, maar ja, ik weet niet, met Rocket League ben ik niet heel erg competitief ingesteld. Maar dit is gewoon een game wat ik leuk vind en het maakt me niet uit als ik nu een game verlies. Als ik maar zeg maar een soort van plezier heb en een soort van vermaak heb. En ja, ik vind het alsnog gewoon leuk. Ook al zijn we gewoon aan het verliezen. Maar we maken alsnog gewoon een doelpunt. Of ja, hij maakt een doelpunt. Net nog op tijd heeft hij mooi gedaan. Oké, ik zeg even dat hij de shot moet nemen. Zodat ik weer met die stomme tik van mij even boost moet gaan halen. Oké, die kan ik soort van voorgeven. Oké, ik probeer hem even af te blokken. En ik tik hem er even zelf in. Geen idee of het Potato het had gehad. Waarschijnlijk wel. Even kijken of ik hem kan zien ergens. Nou, ik zie het niet echt. Maar in ieder geval, we hebben een goal. Daar gaat het om. We hebben alsnog gelijk kunnen spelen. Oké, ik moet een schot nemen van hem. Echt een schot nemen kan ik niet. Ik blok hem eerder af. Hij blokt hem weer af. Oh, de boost is hier weg. Waarschijnlijk heeft Potato die gepakt. Oké, de bal. Oké, ik dacht even dat de bal richting ons doel ging komen. We hebben nog maar 5 seconden, maar we gaan toch proberen nog het beste ervan te maken. Ik mis een Potato. Mist hem ook. En het wordt dus een overtime. Hij gaat ervoor. Ik ga weer even de boost halen. En hopen dat de bal niet recht naar ons doel vliegt, natuurlijk. Die bal gaat meer richting hun doel. Dus ik ga proberen voor te geven. Nee, dat lukt niet. Oké, hij beukt de bal naar voren. Gaat hem voorgeven. En ik, ja, doe hem slecht. Ik had hem veel te hard geraakt. Had ik ook wel verwacht, maar ja. Oké, die is iets zachter en die vliegt er lekker in de rechte bovenhoek. En deze game hebben we dus gewonnen. En dan wil ik jullie bij deze ook bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je het nu leuk? Laat even een blauw duimpje achter. Laat even weten wat je van het schema vindt. Wil je het nog even nachecken? Check even de eerste link in de beschrijving. Ga je naar mijn Twitch kanaal, moet je even naar beneden scrollen naar het dingetje schedule. Er staat ook een schemaatje bij. En daar vind je alles opnieuw. Misschien komen er nog kleine aanpassingen aan. Maar dan ben ik eigenlijk fulltime bezig met YouTube en Twitch gecombineerd. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En laat nog even een game achter wat ik in de toekomst nog kan doen. Of in de toekomst wat ik nog kan doen op dit kanaal. En dan zie ik jullie later.